Mi hoop dat zo op het era. Mi na bifnyang. De kwante san if me. Mevrouw, kijk u hier. Mevrouw. Kijk hier. Mevrouw, mi na te era. Nu me go pande san if me. Mi na bifnyang dat me toneelgroep. Mevrouw, luister even. Wat gaat u die spullen op van uw panden? Mi natuurlijk ja na sanitaire snow. Nu me go look op het era. Nee, luister mevrouw. Wij hebben hier zo een toneel. Ik ben van toneelgroep Van Beren. Wij hebben hier zo bij Comedy Theater. Hebben wij een voorstelling. Die voorstelling heet op PT. Dus mevrouw, kom aan de zijkant voor de fietsers. Ja. Ja, ze de fietser en wij. Kijk hier mevrouw, hier hebben we het op PT Tour. Zondag 5 oktober, aanvang vanaf 4 uur tot 6 uur. Ja, de show nou. begint om 6 uur. Wat kost een kaart? 15 euro mevrouw, maar 15 euro. Hoe wordt het gehouden daar? Nee, Netflix, als ik nog gaat die pantoso. Oh, je dat pas in Pantoso? Ja, want dan grappen mevrouw. Nee mevrouw, ik go. De Pantoso, ik go de stemtjes. Aan money dat ik op bij one kaart die Mevrouw, hè? ik bij je kan er meteen je shit op Jassen naar je Jassen Comedy Theater. 15 euro, alle leeftijden. Ja. Wie speelt dat zo mijn play dan? Een meisje dat je een zandgrond. Oh. Van Boy Lorenzo Broeger. Ah, die sabat dat die. Candice Gambier. Sharon Gofea. Titi Tuinveld. Marcel Seder. Nou, dat is Zo zijn er wat wang. Cijfer. Nee, dat is grappig, man. Ja. Want if in een Sumijaanse morgen, ik kan wel met een nummer die zien. Ja. Ik kom, er is geen kaartverkoop aan de deur hoor. Ik ben er bijna door. Nee mevrouw, de stoelen zijn beperkt. Jezus, ma. Want die make-up aan is nadat ik kom. Is Kan goed, u is weg goed, is goed, ik blijf hier, mevrouw. Ja, is goed met Koya? Ja. Mevrouw, ik mag hierop, ja. Ja.